Hier is hij weer, Hugo. Mijn zoon Hugo uit Bologna. Tenminste, uit Bologna. Hij woont tijdelijk in Bologna, zoals vorige keer verteld. En hij is weer een weekje in Nederland. En hij heeft weer een lekker gerechtje meegenomen wat hij daar heeft leren maken. Namelijk gnocchi alla Sorrentina. En geen gnocchi, zoals heel veel Nederlanders het wel uitspreken. Het is gnocchi. Nou ja, en ik vind normaal gesproken vind ik gnocchi helemaal niet zo lekker. Maar misschien met dit gerechtje wel. Want ja, wat gaan we gebruiken en wat is het gerecht eigenlijk? Ja, eigenlijk niet eens zoveel. In veel Italiaanse gerechten gaan niet zo heel veel ingrediënten, maar vooral gewoon goede ingrediënten. Waardoor gerechten al snel lekker worden. Zo wordt bij dit gerecht eigenlijk alleen maar tomatensaus gebruikt. En een hoop basilicum. Wat het ook op smaak maakt. Ik zie heel veel basilicum liggen. Uiteraard gnocchi. Verder 2 bolletjes mozzarella. De gnocchi. Ja, de gnocchi. Parmezaanse kaas. Dan hebben we een uitje. En 3 teentjes knoflook. En dat is het. Ja. En verder gebruiken we een beetje peper en zout, maar dat zal iedereen in huis hebben. Ja. Dus Dat denk ik ook. Ja, dus we gebruiken niet zo weinig gnocchi als je hier een plankje hebt liggen. Ik heb natuurlijk meer in voorraad. We gaan voor 4 personen koken en we gebruiken 800 gram gnocchi. Je kan ook pakjes van 500 gram kopen in de winkel en dan pak je 2 pakjes van 500 gram, dan heb je een kilo. Is ook prima. Heb je misschien een beetje over, maar dan heb je nog een beetje voor de volgende dag. Ook lekker. Laten we maar gaan beginnen. ja, zeker. Oké, we gaan beginnen. Andiamo Iniziare. Andiamo iniziare. Of zoiets. Nou, we verwarmen de oven allereerst op 220 graden. Oké, nou we gaan eerst even de knoflookteentjes persen. We gebruiken 3 teentjes knoflook. Ja, normaal gesproken gooi je olijfolie in de pan en doe je eigenlijk hele teentjes in de olie, zodat de olie eigenlijk een beetje de knoflooksmaak heeft. Nou vind ik het zelf wel lekker om iets meer knoflooksmaak erin te hebben dan die echt milde knoflooksmaak. Dus ik pak ze gewoon helemaal fijn en gooi ze erin. Ja. Ja, de Italiaanse recepten zijn zelfs zo eenvoudig dat in sommige gerechten ze niet eens deze ui gebruiken. Maar zo vind ik het wel lekker om een beetje een uitje erin te hebben. Om het iets minder eenvoudig te maken. Ja, vind ik ook mooi. Dus de keuze is aan jou. Dan gooi je een flinke scheut olijfolie erin. Ja. Olijfolie zorgt dat het wel voor een lekkere smaak heeft. Het heeft echt een Italiaanse smaak al. Ja. Moet die olijfolie niet te ver verhitten, weet ik, want dan kan die verbranden. Brandt het, ja, klopt. En dan gooien we de uien erin. En de knoflook. En zoals ik zei, in originele recepten doen ze dus een heel knoflookteentje erin. En dat laten ze gewoon mee bakken en halen ze er later uit. Maar dat doen wij lekker niet. Goed. Zo, ik dan over zeg. Ja, dit alleen al ruikt wel lekker, vind ik eigenlijk. Zo'n uitje, knoflook, olijfolie. Dat is wel lekker op zich, joh. Oké, dan gooien we de fles tomatensaus bij. Gewoon volledig erin. En dan kun je nog een klein beetje even met water. Dan gebruik je meer van de saus. Wat we er ook bij doen is tomatenblokjes. Zit in een blikje. En doen we gewoon een blikje van in. Dat een beetje doorroeren zeker? Ja. En dan breng ik de smaak met wat peper en zout. Wel best wel wat peper in, hè? Ja, wat lekker veel peper. Dat maakt het gerecht lekker. Ja. Ja, dan brengen we dus aan de kook. En dan draait het vuur wat lager. En dan laten we het voor 15 minuutjes pruttelen. Ja. En in de tussentijd dan kunnen we mooi de gnocchi klaarmaken. Ja. En dan draai je het vuur zeker wat lager. Ja, de reden dat die saus 15 minuten moet pruttelen, is dat het zure van die tomaten dan een beetje eraf gaat. Dus dat moet je echt doen. Niet denken, ik heb haast, ik moet het snel afmaken. Je moet het echt even 15 minuten laten staan. Dat is veel lekkerder.
Nou, ik ga eventjes intussen die gnocchi voorbereiden. Ik ga die gnocchi uit de verpakking in een pannetje doen. Deze kan je voorverpakt in de winkel kopen. Het ligt ook vaak in de supermarkt in de koeling bij de deegwaren. En ik ga je ook nog een keer laten zien hoe je gnocchi zelf kan maken. Dat wordt een andere video. Want het is best wel eens leuk om een keer uit te proberen om dat zelf te maken natuurlijk. Die pan met gnocchi zet ik op het vuur. Ik heb wat water gekookt in de waterkoker. Dan zet ik die gnocchi onder water. Breng hem dan even opnieuw aan de kook. Ja, die gnocchi die moet je eventjes 2 minuutjes laten koken, maar je ziet ze ook, de gnocchi's die al gaar zijn, die zie je vanaf de bodem, zie je het langzaam omhoog komen. Zie je dat? Ja, en op het moment dat het zo hoog is, dan deze goed. Ja. Zo, dan mag je ze even afgieten in een vergiet, die gnocchi. Ik denk dat je even helemaal niks meer ziet alles staan. Maak je ze even uitlekken, zet je ze weer zo in die pan. En dan kan je ze even laten uitlekken en dan kunnen ze zo gebruiken. En jij bent tussen de blaadjes van de basilicum aan het halen? Ja, en gelijk een beetje in kleine stukjes aan maken. Dat we straks de saus in kunnen gooien. Ja. Overigens zijn dit de takjes van één zo'n plantje wat je in de supermarkt altijd kan kopen. Ja, en daar heb ik inderdaad de helft van genomen. En die andere helft kunnen we straks overheen doen. Ja. Misschien kan ik wel iets meer gebruiken. Hier op de andere helft liggen. Ja. Die gaan we straks gewoon vers gebruiken als garnering. Wat ik dan nou even doe, Hugo, want je houdt allemaal van die steeltjes over. En die hebben in principe ook smaak. Die ga ik even heel fijn hakken. En die gaan we straks ook in die saus meestoven. Oké. Nou, dit smaakt dus echt helemaal nergens naar. Snijden we mozzarella in kleine blokjes. Zodat je het trouwens makkelijk kan verdelen over het schip. Ja, echt blokjes snijden wordt moeilijk, maar wel kleine stukjes. Zo, dan gieten we de gnocchi erin. Verdelen we een beetje over de schaal. Gooien we de rest van de basilicum die ik net allemaal versnipperd heb. Gieten we erin en dat roeren we een beetje doorheen. Ja, en die stukjes die ik nog had gesnipperd van de steeltjes. En dan kunnen we dat ook in de schaal gooien. Dus dat mengen we een beetje door elkaar heen. Ja, dat ziet er wel gelijk lekker uit zo. Ja, dat gaat er goed uitzien, hè? Wat we dan gaan doen, is de mozzarella die we net in stukjes hebben gedaan, die roeren we er ook doorheen. En de rest van de mozzarella, die houden we straks op de bovenkant. Zo, niet te veel roeren, dat er wel een klein beetje bovenop blijft liggen. Dat er wel een klein beetje in zit ook. En de rest van de mozzarella doen we er bovenop. Die kunnen we gewoon in stukjes scheuren. Zo is makkelijk. En dan smelt het er ook gewoon een beetje bovenop. Ja, dat loopt ook nog helemaal uit hè, in de oven. Ja, zeker. Zo, dan doen we de Parmezaanse kaas eroverheen. Hoeveel? 100 gram. Dus het zal ongeveer de helft zijn. Ja, het is een stuk van 200 gram, wat je meestal in de winkel koopt. Een half stuk kaas. En het komt ook niet zo nauw, hè. Het is gewoon eigenlijk wat je lekker vindt. Parmigiano is eigenlijk gewoon Parmezaanse kaas. Dus. Ja, klopt. En dan heb je grana padano, die lijkt er erg op. Dus als je Parmigiano niet kan vinden, dan kan je ook grana padano gebruiken. Nou, dan kunnen we gaan cremeren. Dan zetten we in de oven voor zo'n 10 minuten. Ja, heel kort eigenlijk. Ja, tot die kaas gewoon een beetje goudbruinig is. Ja. Nou, is die wel klaar om eruit te halen. Zo, dat ziet er goed uit, jongens. Kijk eens, het bubbelt nog helemaal. Het is natuurlijk hartstikke heet. Nou, eens kijken of we dit ook een beetje mooi op een bordje kunnen krijgen. Nee, ik krijg het niet mooi op een bordje. Maar het is vast wel lekker. Nou, snij ik even een beetje brood af. Het is wel lekker om wat ciabatta of stokbrood bij te eten. Dan kan je ook een beetje in die saus dopen natuurlijk. Zo, dan doe ik er een beetje bij. Garneer ik met dat blaadjes basilicum. Je ziet wel hier die basilicum hier allemaal lekker zitten. Maar het is ook wel lekker om nog gewoon wat van die
blaadjes zo te eten. Nou, eet maar. Nou, ik heb wat trek. Dat komt goed uit, want deze is klaar. Zoals je hebt gezien is het vrij snel klaar. Het is ook niet al te moeilijk om te maken. Nee. In Italië heb je gewoon al deze gerechten zo in de supermarkt liggen, wat het dus eigenlijk echt een topmaaltijd maakt om als Italiaanse student daar klaar te maken. En daarnaast is het ook gewoon super lekker. Ik hoop dat jij het ook lekker vindt nu. Ik hoop het ook. Want zoals je zei, normaal gesproken hou je nooit van gnocchi. Nee, klopt. Ik heb het al een aantal keer gegeten, ook in Italië zelf. Dus nou ja, Ik ben benieuwd. we gaan het eens even uitproberen. Ja, dit is een heel goed voor smaak. De smaak van die saus is lekker. Die 2 verschillende soorten kazen. En die gnocchi die merkte ik bijna niet op eigenlijk. Ik ga nog even een stukje proberen. Nou, het lekkere van dit gerecht is, ik vind het erg lekker trouwens, dat de gnocchi is eigenlijk nu alleen is een beetje onderdeel van heel het gerecht. Terwijl als je normaal gesproken gnocchi bestelt, dan krijg je het eigenlijk met heel weinig saus en kaas. En dan is een gnocchi echt het hoofdonderdeel van het gerecht. Ja, dat is wel hier lekker van. Ja, het is echt goed hoor. Ja, het wordt heel zacht, die gnocchi. Ja, het wordt heel zacht. Ook omdat je hebt het eerst gekookt, daarna gaat er nog een tijdje de oven in. Dan wordt het ook weer natuurlijk gegaard. Super lekker. Ja, geslaagd? Ja, geslaagd. Goed En een heel goed vegetarisch gerechtje. Ik heb het idee dat je in Italië veel meer vegetarisch eet. Of in ieder geval minder vlees. Zeker. En nou ja, goed. Ik zal hem ook in de playlist zetten van de vegetarische gerechten van mij. Want dan kan die zo tussen staan. Nou, wil je het zelf maken? Het receptje kun je nog eens even nalezen op truffandfoodblog.nl. Geef een duimpje omhoog, een reactie onder deze video. Abonneer je en als je al geabonneerd bent, zet even het belletje aan, want dan zie je altijd wanneer er weer een nieuw filmpje van mij aankomt. Hoe sluiten we af in het Italiaans? Arrivederci. Arrivederci. Ciao. Tot volgende keer. Dag. Nou, zoals ik hiervoor al zei, ik ga zelf nog een keer een gnocchi maken. Dat doe ik in de volgende Italiaanse video. Hugo die gaat weer terug naar Italië. En die komt vast weer terug met een lekker gerechtje. Duurt nog tot de zomer, tot hij weer terugkomt. Maar dan gaat hij leren carbonara maken. Ja, dat kan ik wel. Ja. Dat kan ik ook. Ja. Dus nou ja, dat komt allemaal nog wel. Dus je even geduld. Ja, precies. Dag. Hoi.